geen idee wat je hier komt doen vanavond. Maar dat komt goed uit, want dat heb ik ook niet. Dus ik voel me zeer vereerd dat jullie het laatste uurtje van deze dag met mij samen door willen brengen. En ik sta aangekondigd als de No Excuses Lady. Jullie hebben vandaag allemaal inspiratie opgedaan, allemaal nieuwe ideeën. En eigenlijk wil ik het komende half uur, drie kwartier uur besteden om te kijken hoe je dat nou ook echt vorm kan geven. En hoe je zorgt dat niet alleen vandaag, hè, maar je hebt heel veel van dat soort workshops en dingen. Dat je allemaal goede voornemens hebt en dan de volgende dag, dan kom je weer in de waan van de dag. En dan gaat alles weer gewoon zoals het altijd ging. Maar ik zou eigenlijk eerst aan jullie willen vragen, is er een specifieke vraag of een onderwerp of iets waarvoor je hier bent gaan zitten en niet ergens anders? Hoe zorg je nou dat je inderdaad die dag gaat stappen? Geven, oké. Okay. Ja. Jij? Is dat jou? Ja. Oh, oké. Okay. Nog iemand? Of gewoon iets waarvan je zegt, nou dat zou ik leuk vinden om iets over te horen of iets mee te doen. Ik ben van jullie, dus je mag het zeggen. Dat is een beetje het onderwerp. Nou, je mag wel hebben als je gewoon een mooi ideaal doel hebt voor over een jaar of zo. Mag je, voor mij, voor jou? Voor mij? Weet ik niet, president van Amerika. Nee, moet ik mij. Nee, ik heb een bepaald doel. Oké, ik denk dat jij wel mooie tips hebt. Ja, dat is ook een leuke. Ja, dan gaan we gewoon even brainstormen. Ja, dat is wel even leuk. Eigenlijk niet in die dagelijkse sleur weer terugvallen. Ja. Oké, nou wie heeft er een goede tip? We kennen allemaal de situatie, hè? Nu zit je vol met energie en hoi, komt mee. Wat mij vaak helpt is om ten eerste even een aantal dingen op te schrijven, hè, dat je het niet allemaal in je hoofd houdt, maar dat je het externaliseert. Dat je naar dat briefje, want nu is het heel duidelijk en morgenochtend is de helft alweer verdwenen. Maak een paar bulletpunten of actiepunten voor jezelf of een mindmap op wat voor manier je dat dan ook doet. En deel het met iemand anders. Dus als jij nu hier in deze zaal zometeen een buddy zoekt van hey, jij hebt ook goede voornemens, ik ook. Als ik jou nou mijn briefje met drie bullets geef en dit wil ik vrijdag klaar hebben en dit maandag, wil je mij dan even een mailtje of een sms'je sturen op die dag van en is het gelukt? En dan krijg ik die van jou en dan doe ik dat bij jou. En heel gek, maar dat is al een soort stok achter de deur. Dus daar gaan we aan het eind van deze sessie even tijd voor inruimen. Dat je even voor jezelf zo'n lijstje maakt en dat even met iemand deelt. Het hoeft helemaal niet iemand te zijn die je niet kent of die je kent. Het mag gewoon een wildvreemd iemand zijn. En die hoeft ook niet inhoudelijk erop in te gaan. Maar alleen op de afgesproken dag jou even een berichtje sturen van en is het gelukt. Dus dat is een van mijn tips. Hebben jullie ook nog tips om dat gevoel vast te houden en ook echt te doen, aan de slag te gaan? Ik heb één keer op TED, was iemand die had het over 30 dagen, doe gewoon 30 dagen, probeer 30 dagen vol te houden, ook al is het iets heel simpels, dan wordt het vanzelf een gewoonte. Heel goed, het moet er inslijten soms en wat ik ook heb gemerkt is dat mensen soms te grote dingen hebben. En dan zie je er tegenop en je hebt niet genoeg ruimte in je dag, maar als je iedere dag een heel klein stapje zet, één pagina schrijft of iets aan sport doet of één telefoontje doet of één website opzoekt die van toepassing is op jouw doel, dan ten eerste hak je een groot ding in 30 kleine stukjes en ten tweede zie je er niet meer zo tegenop. Dus dat is ook een hele goede tip. Om het gewoon, geef jezelf een 30 dagen uitdaging. Communiceer er ook over met andere mensen. De komende 30 dagen ga ik besteden aan het behalen van dat en dat doel. Ja, dan gaan andere mensen met je meedenken. Zet het op Twitter en dan kan je het weer terug. Zet het op Twitter inderdaad, dan is het out there. Stok achter de deur. Dat is op je Twitter. En kennen jullie dat verhaal, ik weet niet meer waar het vandaan komt, van een professor die zegt tegen zijn klas, ik heb hier een soort glazen aquarium. Ik heb een paar grote keien, een paar kleine steentjes, zand en een bak water. Nou, we gaan proberen zoveel mogelijk in die bak te doen. Dus hij doet de bak vol met zand. Ja, dan passen die stenen er niet meer in. Hij is vol. Hè, of je doet de bak vol met kiezeltjes en dan past er ook niks meer bij. En op een gegeven moment zegt hij van, nu doe ik die grote keien doe ik in de bak. Hè? Nou, die zit vol. Ja, zeggen de leerlingen, die zit vol. Dan doet hij de kleine keitjes er nog tussendoor. Ja, zit weer vol. Ja, het lijkt vol. Maar er past nog wel zand tussen. Dan lijkt het weer vol, maar dan past er ook nog een kan water overheen. Nou, waar staat dat symbool voor? Hoe je je dagen vult. Als jij eerst met de kleine keitjes en met het zand en het water begint, jouw dag te vullen, dan passen die grote keien er niet meer in.
Terwijl als je de grote keien, de grote projecten, de belangrijke projecten, de dingen waar je echt even voor moet zitten of waar je minstens een uur voor nodig hebt, als je die plant in jouw dag, dan bouw je daar de rest omheen. Het zand, de telefoontjes, de dingetjes, de twittertjes. En de fout die we allemaal maken, ik ook, is te beginnen met alle losse dingetjes, want tegen die grote dingen zie je op. Of je denkt van, deze week ga ik mijn ondernemingsplan schrijven. Maar je hebt het niet in je agenda ingepland. Dus al die andere dingen staan in je agenda, maar niet dat. Daar wacht je op het moment dat je er tijd voor hebt. Wat gebeurt er dan? Goed idee, maar ik denk dat er toch wel wat verdieping nog nodig is. Want er is natuurlijk ook nog prioriteiten en belangrijkheid. Want dan krijg je niet het eisen houden, vierkant van je time management en weet ik veel wat allemaal. En het kan best wel zijn dat die kleine dingetjes, mm-hmm. ja, dat die wat hogere prioriteit hebben dan die grote keien. Ja, er is iets, ik weet niet meer precies hoe het zit met belangrijk en urgent. Ja. Ja. Urgente dingen krijgen vaak voorrang, ja, maar je moet belangrijke dingen ook inplannen, zodat ze niet urgent worden. Ja, dus van wat belangrijk en urgent is, dat moet je als eerste doen. En daarnaast heb je belangrijk en niet urgent en ja. niet belangrijk en wel urgent en niet belangrijk en niet urgent. Van alles. Maar zo kom je nooit bij je leuke dingen toe. Dat is nee, eigenlijk dus te veel plannen, is ook niet goed. Maar ik zou je aanraden, als je nou vandaag iets hebt gehoord waarvan je zegt, nou dat vind ik echt heel belangrijk of heel leuk of daar wil ik iets mee doen. Zet dan ergens in je agenda even een kruisje dat je een uurtje de tijd neemt om ermee aan de slag te gaan. Dat is eigenlijk het enige wat ik wil zeggen, want als je dat niet doet, dan krijgen alle dingen die je wel in je agenda zet, krijgen weer prioriteit. Maar wat je zegt, het delen met anderen, ik denk dat dat wel heel leuk is. En niet alleen zoals je zegt van het controleren, want dat vraagt... Of motiveren. Ja, dat laatste denk ik, want volgens mij is dat juist weer een dissatisfier. Ik bedoel, je had het even over sporten of roken. Ik dacht dat je gestopt was met roken. Ik bedoel, ja, dat is wel controleren, maar niet op een positieve manier. Dus ik zou dat wel doen op een manier, goh, leuk, is het gelukt of zoiets? Ja, voel je nou een stuk fitter? Ja, smaakt je eten lekkerder nu al 3 dagen en 10 minuten gestopt bent met roken? Ja. Ja, positief werkt altijd beter, maar inderdaad... als je het met iemand deelt, zelfs als diegene zegt, hey, je zou toch vandaag dat plannetje klaar hebben. En je hebt het niet, het is wel negatief, maar het is wel ook een stok achter de deur om het wel op die dag klaar te hebben. Dus dat controlemechanisme is beter dan niks, maar iets positiefs is nog beter. En dat is ook leuker. Dus daar heb je gelijk in. Ja, mijn ervaring is dat het dan makkelijker is vol te houden. Ja, zeker. Ja. Je kan dan ook terugvallen, hoor. Shit, ik zou het doen. En dan val je terug in het niet doen. En er zijn zelfs trainingsprogramma's over fitness die je dan standaard een sms'je sturen, weet je wel, je bent goed bezig. En door een computer gestuurd, dat schijnt zelfs motiverend te zijn. Maar het is dus nog leuker als het van een echt mens komt, van hé, je hebt deze week alweer gedaan wat je had beloofd en je hebt zelfs nog iets extra's gedaan, dan komt je doel nog sneller dichterbij. En dat geeft jou ook weer de energie om die anderen ook weer eventjes een oppepper te geven. Of, goh, lukt het nou niet met dat plan? Hè? Vorige week vrijdag was het niet gelukt, toen zei deze week, waar loop je nou steeds tegenaan? Kan ik je helpen? Hè? Dan kan je dus ook die anderen gewoon helpen om dat doel te bereiken. Dus het uitspreken ervan, op Twitter zetten, tegen een buddy zeggen, maakt niet uit hoe, dat helpt al. Want het is ook een belofte aan jezelf en je geeft aan dat je het belangrijk vindt. Wat volgens mij ook werkt is routines maken. Want routines staan tegenover wilskracht die je moet opbrengen om ergens aan te beginnen. Ja. Als het een routine is, dan is het helemaal geen issue. Ik sprak laatst met Marcel van Driel, dat is een kinderboekenschrijver, over hoe hij boeken schrijft. Nou, dat zie ik wel eens op Facebook. Dan zegt hij, ik heb vandaag weer 10.000 woorden uitgepompt. Of 1.000, maar in ieder geval... Hij schrijft elke dag 1.000 woorden. Hij zegt, 4 dagen in de week schrijf ik 1.000 woorden. Als ik me slecht voel, schrijf ik 1.000 woorden. Als ik me goed voel, schrijf ik 1.000 woorden. Als ik ziek ben, schrijf ik 1.000 woorden. Als ik discipline. Een jubelstuk ben, schrijf ik 1.000 woorden. Maar dat is meer een ritueel. Discipline. De discipline. Maar het is in ieder geval een routine waardoor je heel makkelijk de discipline kan opbrengen. Omdat er geen twijfel over is of je maar iets doet. Het is gewoon een gewenning geworden. Dat is wat ik bedoelde met die 30 dagen. Is van, als jij 30 dagen lang elke dag een pagina van je boek wil schrijven. Nou, na een maand is dan het idee van... Dan ga je de 31ste dag ook wel doen. Het gaat dan zit vanzelf, het in het systeem. Het gaat makkelijker. Je hebt er al een soort routine in. En wat mijn routine is, wat tegen alle time management systemen ingaat, is als ik 's ochtends wakker word. Meestal ben ik op Curaçao en dan is de dag in Nederland al 6 uur bezig. Dus ga ik eerst mijn mail checken. Heb ik iets gemist in die 6 uur? Weet je? Belangrijk. En dan zit je eenmaal in die mail en dan, nog even reageren, nog even dit, dat. Dan is de halve dag voorbij. En wat die time management gurus zeggen, wacht nou eens een uur met je mail checken of 2 uur en ga eerst iets doen, zo'n grote kei. Dat plannetje schrijven, dat artikel schrijven.
Dat vind ik heel slim. Het lukt mij dus nog niet, maar het is wel een hele interessante manier van je dag indelen. En ik heb het wel eens 1 of 2 dagen gedaan en dacht ik echt, dit is cool. Voordat ik mijn mail open heb ik al een paar dingen gedaan. En dan toch mijn gewoonte van die mail eerst openen ga ik dan weer doen. Die mail alleen maar om 5 uur 's middags te controleren. Werkt uitstekend. Ik ben toch te nieuwsgierig, maar het werkt heel goed voor heel veel mensen. Ja. Ja, dus je moet, dat is ook nog zoiets. Hè. We kunnen allemaal systemen horen en voor de ene werkt dat fantastisch. Hetzelfde als met diëten. Jij moet kijken wat voor jou het beste werkt en het fijnste werkt. Maar het is wel leuk om inderdaad allemaal verschillende dingen te horen die mensen doen. Dus ik heb ook mensen die hun mail gewoon helemaal niet openen. Die hebben een heel rustig leven, maar ja, dat gebeurt verder niet zo heel veel. Ze leven nog wel. Ja, of dan hoor ik wel eens heb je mijn mail niet gehad dan? En dan zeggen ze, oh ja, dat is een mailaccount die ik eigenlijk niet meer gebruik. Maar er komt wel mail op. Ja, nou, dat merken mensen vanzelf. Als ze geen antwoord krijgen, dan moeten ze maar bellen of zo. Nou, als je dat kan, dat vind ik geweldig, maar het is niet helemaal mijn manier. Zijn er nog meer leuke of goede ideeën om... Die zal belonen als je wat afgemaakt hebt. Ja. Heb je ook die neiging, als je dan iets snel af hebt, dan denk je, oh, dan kan ik nog meer doen. In plaats van, hé, nu had ik mezelf even een pauze beloofd. Nou, nee, gewoon als je tegen iets op zit te kijken en je doet het dan toch en je houdt een tijdje vol, dat je dan reeks voor je... Belang je zo in een boek of een cd of ja. Dat soort dingen. Retail therapy. Is dat? Is dat zo? Retail therapy. Ja, zoals een vrouw gaat shoppen als ze zich niet lekker. Ja, maar die shoppen sowieso wel als goed of slecht. Daarom, dus het is goed tegen als je slecht voelt en als je goed voelt is het ook leuk om te gaan shoppen. Dus dat is altijd goed. Ik wacht wel 2 of 3 dagen voor het antwoord. In de depressie, uit de depressie. Hij wacht 2 of 3 dagen voordat hij zijn e-mail beantwoordt. Misschien verander je nog wel van gedachten of is het niet meer belangrijk? Of? Nou, je leeft nu zo'n snelle tijd. Ik vind een snel antwoord is nooit het beste antwoord. Dat is dit ook wat. Dus ik vind dat het altijd moet bezinken. En als het belangrijk is, nou ja, dan bellen ze maar op, dan zoeken ze maar op. De helft van de problemen lost zichzelf op als je een dag wacht met antwoorden. Ja. Sorry? De helft van de problemen die je via de mail binnenkrijgt, die lost zichzelf op als je een dag later pas antwoordt. Dat klopt inderdaad. Ja. En het is echt waar, en ik weet het nog uit de tijd dat die Coins for Care opzette. Rondom de euro-invoering heb ik toen alle buitenlandse muntjes ingezameld voor goede doelen. 16 miljoen euro. Allemaal zonder kosten te maken. Vrijwilligers, sponsors, free publicity. Ik was daar dag en nacht mee bezig. Echt, het groeide me tot boven mijn hoofd. Ik kreeg 200 e-mails per dag die belangrijk waren. Je bent op tv geweest, hè? Ook, ja. Overal jarenlang om iedereen die muntjes in te laten leveren. Maar ik had dus 200 belangrijke e-mails per dag. De rest was al... En dat was in de tijd dat e-mail nog ging met inbellen, hè? Dus dat duurde allemaal heel lang. Maar ja, ik was de enige die dat coördineerde. Dus ik moest de hele tijd beantwoorden, dingen regelen, beslissen. En op een dag ging mijn computer kapot. En ik had dus geen technische dienst. Ik had geen nummer wat ik kon bellen. Ik moest gewoon weer een vrijwilliger regelen die weer een keer langskwam. En ten eerste heel erg schrok van wat er allemaal op mijn computer stond. Dat toen heeft gefixt. Toen kon ik weer verder. Toen waren we 4 dagen verder. En toen kwamen al die belangrijke mails uit die 4 dagen binnen. Dit loopt helemaal fout. Help, je moet dit doen. Dus ging ik die mensen bellen. Oh, sorry, ik zie dat je een geweldig probleem hebt. Hoe kan ik je helpen? En dan zeiden ze inderdaad allemaal, oh, dat was 4 dagen geleden. Het is al opgelost. Dus als jij reageert, is het jouw probleem. En als ik weet dat er een probleem is, kan ik niet reageren. Maar als je dus door omstandigheden niet kan reageren, lost dat zich in 99% van de gevallen op. Maar ja, wat bij mij werkt, ik heb een paar jaar lang in mijn eentje een bepaalde baan gedaan. Nu doe ik nu met z'n tweeën. Heerlijk. Ja? Ja, want je verdeelt het en je bespreekt soms dingen. Zeg van, nou oké, dit moeten we even... coördineren. Ja. En de rest doe jij dit, ik doe dat. En dan verdwijnt het ook uit de huidige. Ja, klopt. Dus gewoon samen doen, niet in je eentje met... Nou ja, dat weet ik nu. Dat wist ik toen niet, maar... Goeie tip had je me die 10 jaar geleden niet gegeven. Nou, weet je wat het is? Als je met vrijwilligers werkt, en een aantal van jullie zullen dat wel herkennen. Mensen zijn gemotiveerd, hartstikke leuk, ze doen het allemaal gratis. Maar ze hebben ook heel veel aandacht nodig. Want veel mensen doen het niet voor het doel, maar omdat ze het zo leuk vinden om met jou samen te werken. Of omdat het een soort dagbesteding is. En plus, die mensen die kunnen zomaar ineens een andere prioriteit hebben. Een neefje wat jarig is, of een sollicitatiegesprek, of iets anders wat voor hun heel belangrijk is. En dan zeggen ze, sorry, maar ik kan niet meer. En dan ligt het allemaal weer op jouw bord. En je kan het ze niet kwalijk nemen, want ze hebben wel een paar uur of een paar weken of een paar maanden met je meegeholpen. Maar het komt altijd weer bij jou terug.
Dus het werken met vrijwilligers is eigenlijk nog vermoeiender dan het werken met betaalde werknemers of bedrijven die je inhuurt. Dus bezint eer je begint, zou ik bijna zeggen. Maar het is natuurlijk ook heel leuk, hè, want je hebt dezelfde doelstelling. En als er geen druk achter zit, dan kan je natuurlijk heel leuk op zo'n manier allerlei dingen opzetten. Nou, ik geloof ook in een aantal uren per week waarnemingstijd te pakken. Dat je na blijft denken over je doelen, doe je nog steeds waar je heen moet gaan. Dus boven je werk hangen in plaats van in je werk zitten. Ja. Ja. Een paar uurtjes per week, dat je even... Ja, een paar uur. Ja, dat is een hele belangrijke, want anders word je meegevoerd in de stroom. En heel veel mensen hebben hun eigen manier om het te doen. Yoga, meditatie, zwemmen, sporten, de hond uitlaten, weet ik veel. Ik heb natuurlijk mijn afwisseling Curaçao-Nederland. En als ik niet na 2 maanden in Nederland, 2 maanden in Curaçao zou zitten, dan zou ik denk ik ook alleen maar voort blijven rennen. Dus ik heb het voor mezelf zo ingedeeld. En ik heb heel veel bewondering voor jullie die hier in deze sneltrein zitten, die toch op een of andere manier daar af en toe die rust in kunnen bouwen. Want ik vind het heel moeilijk. Er gebeuren zoveel leuke dingen. Er gebeurt zoveel tegelijk. En al die mensen en al die leuke dingen. Dan sta ik echt te stuiteren. Dus hoe doen jullie dat? Hoe doe jij het, rust inbouwen? Gewoon echt inplannen. Maar ik moet het wel op mijn eigen tijd doen waar ik de rust ervoor heb. Dus ik kan het best 's avonds doen. Als ik dat 's ochtends doe, dan. Nee, dan begin je toch al die telefoons en dan zit ik totaal niet te doen wat ik wilde doen. Dus het is wel belangrijk om de juiste tijd ervoor te nemen. Ja. En dat doe ik dan eigenlijk meestal 3 keer per week. Dat ik echt even de rust neem van: gaat dat project nog in die juiste richting? Zijn we niet een beetje aan het afwijken? Dat soort dingen. Dus dat helpt mij eigenlijk om sneller mijn resultaat te halen. Ja, dus even pas inhouden, helpt om weer die afstand pakken. Ja. Ik probeer het iedere dag te doen. Wat jij ook zei, ik dacht eerst mediteren, dat is allemaal heel erg zweverig en daar heb je helemaal niks aan. Het tegendeel blijkt waar. Als je gewoon voor elkaar krijgt om iedere dag, nou ik doe dan tussen de middag gewoon 's ochtends eventjes hard werken. Tussen de middag ga ik dan eventjes naar huis. Laat ik de hond uit en ga ik gewoon eventjes een kwartiertje, 20 minuten lang zitten en alleen maar op je ademhaling letten. En dan gewoon helemaal je hoofd leegmaken. En het is een soort van de computer opnieuw opstarten. Je merkt gewoon, als je daarna de deur uitloopt, ben je in één keer zo scherp. Dingen die je anders op automatisme doet, de deur op slot, wat je dan vergeet vaak. Van, oh, heb ik de deur weer op slot gedaan, even terug om te checken. Heb je dan allemaal niet meer. Je bent zo bewust van wat je doet. En als je daarna aan het werk gaat en je gaat inderdaad meteen aan de slag met wat je graag wil doen, dan, nou ja, dan de eerste meters heb je dan gewoon gratis, zeg maar. Je bent zo aan de gang en... Een soort resetten wat je even doet, inderdaad de computer opnieuw opstarten. Dan is het weer lekker snel, hangt al precies. In je geheugen. Dan moet je geen Windows gebruiken, gebruik dan ook gewoon Linux, man. Dus je kunt ook gewoon een Mac gebruiken. Goeie tips. Ja, je kan het ook omdraaien. Je kan volgens mij het beste gewoon je dag zo beginnen. Want uiteindelijk, een hele hoop mensen beginnen meteen al te denken, zeg maar. En volgens mij is de kunst om gewoon half uur van je dag gewoon niet te denken. En alleen maar te doen, inderdaad. En inderdaad, nou ja, ik ga hardlopen en ook even mediteren, ook op mijn ademhaling. Buik, hart, hoofd, of derde oog. Dan kun je de hele dag aan. Misschien is er een meest geschikte moment en de meest geschikte manier om dat te doen. Ik had toen ik mijn boek aan het schrijven was in Curaçao, dan zat ik, mooi weer, tropisch, zat ik binnen in de airco, type. En dan eind van de middag, als het iets minder warm is, dan ging ik naar buiten, ging ik zwemmen. Dan ging ik echt een half uur met de snorkel op, borstkrul, door een baai en dan ging ik visjes kijken. En meestal, na 20 minuten had ik iets, dit is een goed idee, want waar ik daarmee bezig was, dat past goed samen. Dan wilde ik eigenlijk het liefst zo snel mogelijk terug naar de kant om dat op te schrijven. Maar ik denk, ik kan het best nog even onthouden. Maar dus het loslaten. Als je loslaat, dan gaan je hersenen ineens die verbindingen leggen. Heel leuk is dat. Weet je wat ook mooi is? recht gaan staan. En dan naar bomen of naar luchten kijken. Ja, gewoon de omgeving. Daar word je heel rustig van. Ineens kom je tot een denking. God, we tetteren maar door. Maar dat staat er en is er ook. Ik kan het moeilijk onder woorden brengen. Ik had precies gisteravond zo'n ervaring. Want ik woon op Nijrode als ik in Nederland ben. Bij Breukelen, dat mooie landgoed, parkeer ik mijn auto. Dan moet ik door het park naar mijn kamer lopen. En ik liep gisteravond tussen die nog nadruppende bomen door. En eigenlijk was ik met gedachten met wat ik net had gedaan en dat ik snel moest gaan slapen. En toen dacht ik, oh. En in
inderdaad, die bomen die stonden daar gewoon en die hebben nooit stress. En iedereen kan er onderdoor lopen en dronken studenten en mensen met vrolijk en boos en depressief en van alles en nog wat. En die bomen die staan daar gewoon. En, die en ik had vanmorgen, zijn... ik dacht wat ga ik nu toe, heb ik ook tegen mezelf gezegd, tijd bestaat niet. En als je naar die bomen kijkt, klopt dat. Tijd bestaat niet. Ja, ik wil het niet spiritueel maken, nee. Maar daar geloof ik dan ook echt niet. Dat je kan, als je het in jezelf even niet kan vinden, dan kan je die rust vaak uit je omgeving halen. Een steen of een vis, zoals ik wel eens heb, of inderdaad een boom of de lucht. Of, zullen we de switch maken naar een paar mensen met concrete projectjes en even kijken hoe we die vooruit kunnen helpen? Mm-hmm. Jij had een concreet voorbeeld? Ik heb een heel groot project. Oh, ik dacht een heel groot probleem dat je dat ging zeggen. Ja. Heel groot probleem. Vertel. Nou ja, dat hangt samen met mijn missie. Mijn missie is om een substantiële bijdrage te leveren aan een duurzame samenleving. En ik zie zeg maar in het nieuwe werken als sociale innovatie daar een hele belangrijke mogelijke factor in. Dat gaat over dat mensen binnen organisaties meer de ruimte krijgen om zichzelf te zijn. Nou, ik heb in allerlei sessies zijn er dingen teruggekomen. Spelen, zeg maar speelruimte in de laatste sessie van Aukje ook. Maar het gaat ook over eigen verantwoordelijkheid nemen. Maar het gaat eigenlijk over dat mensen op een andere manier met elkaar verbinden, op een andere manier met elkaar samenwerken en ja, dichter bij zichzelf staan. Volgens mij is 90% van de mensen die hier vandaag waren met dat soort dingen bezig. Dus heb je een heleboel medestanders. Ja. Maar wat is jouw concrete project? Nou ja, wat mijn doel is, is om binnen een jaar een wat ik noem superpresentatie te vormen. Maar het is eigenlijk bijna meer een performance of eigenlijk bijna een soort theaterproductie. Waarin ik een combinatie wil maken van een... ja, presentatieachtig iets met elementen die niet gebruikelijk zijn voor een presentatie. En ik heb het begin. Mag ik het begin doen? Ja, misschien ligt er wat niet past binnen de normale, wat kun je een voorbeeld noemen? Nou, dat wil ik meteen laten doen. Even concreet, hoe lang gaat dat ongeveer duren? 20 minuten. 1 minuut. 1 minuut kunnen we doen. Nou, dus namelijk, even op jouw plek zitten. Kan dat met de microfoon? Is het nodig? Ja. Ja? Oh, nou, dan moet iemand die even aanzetten. Is er iemand die... Was jij ook van het geluid of niet? Ja, een beetje. Kan je de microfoon even aanzetten? Ja, er is een knopje onder, dus... Oh, ik dacht, er moet nog even een schakel hier. Ja, of deze. Ja, dat was die. Oké, ik wil mijn verhaal op een wat ongebruikelijke manier beginnen. En ik zal jullie aan het eind van mijn verhaal uitleggen waarom ik dat doe zo. Good morning, evening, friends. Here's your friendly announcer. I've got serious news to pass on to everybody. What I'm about to say could mean the world's disaster, could change your joy and laughter into tears and pain. Oké, en nu komt mijn verhaal. Oké, heel moedig van je dat je dat zo even doet. Wat kunnen wij voor jou betekenen? Wil je feedback hierop? Wil je mensen die verder met jou meedenken, meedoen? Nou, ik zou het inderdaad interessant vinden om ideeën te krijgen, mee te krijgen, maar ook... Zeg maar, het eerste idee waarom ik het naar voren bracht, dacht ik van ja, het is een project wat ik voor mezelf zie. En ja, ik ben aan het kijken van hoe ga ik dat aanpakken, zeg maar. Ik heb wel ideeën van stappen, fasering,
De tip die ik kan geven, eigenlijk bij alles wat je wil doen, maar zeker bij zoiets, je moet heel vaak te oefenen. Ook om spreker te worden of een show te doen, je moet het 10.000 keer oefenen. Hè? 10.000 uur, dat zegt Malcolm Gladwell, om succes te hebben. En iedere keer krijg je feedback van je publiek. En iedere keer merk je wat beter werkt in je verhaal, of in je, waar mensen gaan lachen, waar ze het niet helemaal begrijpen. Dus heel vaak dit gaan doen voor familie en vrienden, voor rotaryclubjes. En aan iedereen vragen of ze feedback willen geven. Input in je verhaal, inhoudelijke input, ook over je eigen presentatie. Dus allerlei verschillende mensen om feedback vragen. Je kan ook, als je niet in een zaaltje doet waar mensen naartoe moeten komen, je kan een videootje opnemen dat je via internet mensen vraagt om feedback te geven. Op die manier groeit je verhaal en groeit je performance. Ja. Ja, de ideeën die ik nu heb is dat ik inderdaad, ik wil dingen proberen, zeg maar, oefenen. Maar eigenlijk niet op de klassieke manier van ik heb één verhaal en dan ga ik helemaal aan schaven en dat ga ik iedere keer proberen, uitproberen, weet ik wat. Maar ik wil een aantal lijnen doorlopen, zeg maar. Er zitten juist elementen in en ik wil eigenlijk die elementen testen, uitproberen. Ja, maar dan moet je juist video's maken van die elementen, want het is toch een kwestie van heel veel oefenen. Ik heb ondertussen heel veel lezingen gegeven, Martijn Aslander heel veel lezingen, en dat is gewoon een kwestie van doen. En af en toe probeer je ook wat nieuws uit en dan merk je van nou, dat werkt wel of dat werkt niet. Maar als je mij nu ziet of 10 jaar geleden, ja, dat is ook een wereld van verschil. Jij begint nu aan dit verhaal en je hebt en inhoudelijk een heleboel wat je wil overbrengen, en het is natuurlijk een kunst om dat te presenteren. Dus er zijn twee kanten waar je flink mee aan de slag moet. En als je feedback wil, er zijn genoeg mensen die het leuk vinden om het te geven. En ik denk dat het internet daar een heel goed medium voor is. Filmpjes plaatsen, Facebook, doe een keer een trial. Ik heb een lezing van je gezien. Geef me je kaartje, geef me een feedback. Ja, maar die lezing is dus inderdaad, dat is wat ik wil voorkomen. Van dat. Kijk, het is ook een heel energetisch ding. Nee, wacht even. Het gaat mij over de manier waarop jij performt. Ja. Ook tijdens zo'n lezing. Daar heb ik wel ideeën over. Als je het niet goed wil doen, dan moet je inderdaad alle feedback aannemen. En dat verwerken ergens in. Dus laten we niet te veel op de persoon ingaan, maar gewoon het project. Ja. Ik denk ook, als je wil een redelijk vrij invullen, dat je de context vooraf al misschien kan plaatsen. Want hier heb je eigenlijk al posters hangen die juist vrijheid creëren. Maar misschien kun jij juist de context al plaatsen voordat mensen zitting nemen in de zaal. Ja, dat is wel, dan kun jij gewoon die vrijheid pakken, denk ik. Nou, dat is wel wat ik besef dat. Dat wel belangrijk is om de verwachtingen enigszins te managen. Want ik kreeg ook van toen ik dit vertelde in een bepaalde setting, toen kreeg ik echt een reactie van, ja, dan heb je weer zo iemand, nou, ik zou meteen de zaal uitlopen. Nou ja, dat... Heel fout. Nee, maar die mensen zou je altijd hebben en de mensen die blijven zitten zijn de mensen die het niet zien. Nee, maar dat soort feedback is inderdaad juist nuttig, want dat zet mij weer aan het denken. Dan denk ik, oh ja, dus ik moet van tevoren aangeven van nou, verwacht het onverwachte of iets dergelijks. Daar moet je ook weer mee uitkijken. Want als je zegt, ik ga nu iets heel ongebruikelijks doen. Dus hetzelfde dat ik nu gezegd, ik ga nu iets heel grappigs vertellen. Ja, en wat ik ook vertel, dat valt altijd tegen. Dus je kan beter dan meteen beginnen met zingen. In plaats van dat je zegt, ik ga nu iets heel ongebruikelijks doen. Dan denken mensen, oh, hij zingt. Ja? Oké, dat vind ik wel goed. Maar dat wil ik even van jullie weten. Of jullie daar ook mee eens zijn. Want mijn oorspronkelijke idee was om inderdaad gewoon zingend het podium op te komen. Tuurlijk. Ik vind het wel, als ik binnenkom lopen en ik zie al foto's van jou, waar jij jouw missie en doelen in zinnen bijvoorbeeld opzet. Je moet wel weten waarvoor je komt. Kennen voordat ik de zaal inkom. En als jij daar al uitgebreid zat te zingen, helemaal goed. Maar ik heb wel nodig wie jij bent, anders denk ik naar niet kijken. Of waar het over gaat is, als er zo koud iemand begint te zingen en je hebt geen idee waar het over gaat, zoals voor mij in dit geval. Ik wil mensen zingen door Martijn Aslander en kijk, dan komt hij binnen. Maar doet het niks. De metafoor, je ziet op een gegeven moment saxofonist en wauw, één riedeltje. Minder dan 12 seconden. Maar dat is een man die jaar in jaar uit iedere ochtend zijn toonladdertjes oefent. Het moet wel heel goed zijn, bedoel je. Je moet eraan werken. Het kan niet. Ik bedoel, je zit een apparaat met honderden knopjes, duizenden appjes. Hè? Iedereen kan het. Maar geef iemand een schaakbord met 3 regels of dammen. En niemand kan het.
Het is een kwestie van heel veel oefenen. En gewoon eraan werken aan alle facetten. En dan zien we je over 10.000 uur wel terug. Ja, wacht even, die 10.000 uur is voor een expert te zijn, hè? Ja, maar als jij wil performen, dan hoef je nog geen goed zijn. In wat je doet, ja, moet je heel goed zijn. Misschien met 5.000 uur zou het ook al heel leuk zijn. Ja, want laat me wel wezen, je krijgt nog steeds de wet van de verminderde meeropbrengst. Ja, zolang je in het veld meer hebt dan de meeste andere rail-talenten. Mm-hmm. Ja, dat is waar. Want bij blinden. Ik heb een vraag over. Want je zegt, ja, ik wil anders beginnen. Waarom wil je anders? Dan is het meteen de vraag, wat is dat anders? Maar waarom wil je dat doen? Nou, het idee van die hele performance is dat ik heb een boodschap. En ik wil eigenlijk dat uit het rationele domein halen, zeg maar. Dus niet een integraal rationeel verhaal overbrengen. En dan maar hopen dat daar een deel van aankomt. Ik ben heel uitgebreid bezig om te verzinnen, om erachter te komen van hoe wij als mensen in elkaar zitten, hoe we samenwerken, wat dat idee achter sociale sociale innovatie, cultuurverandering, hoe we dus anders met elkaar kunnen verbinden. Er zit een spirituele component in. Kijk, ik kan bijvoorbeeld die spirituele component kan ik gaan uitleggen, maar eigenlijk wat ik wil doen is via die performance wil ik dat overbrengen. Ik wil mensen raken, ik wil een sfeer creëren waarbij eigenlijk die boodschap direct naar binnen komt. Dus ik wil niet gaan zitten overtuigen, ik wil het gewoon overdragen. Dat wil mensen. Nou, je doel is duidelijk en het is een grote missie. Dus ik blijf zeggen, veel oefenen, veel doen, veel schrijven. Nee, theatercursus. Ik meen het echt. Want je bent performer, het is niet zo van, dat meen ik echt. Ja. Want je moet je, het is een heleboel elementen. Het is niet zomaar, wat ik vandaag ook veel zie, dat mensen hier heel losjes staan te praten. En dan denk ik, nou, dat is op het kantje af. Te losjes, of hoe bedoel je? Heel casual staan ze te praten. Het zijn geen academici die een uitgewerkt referaat houden, wat heel anders is. Maar ze redden het door hun eigen enthousiasme en ook door hun ervaringen. Want ook Martijn Aslander heeft gezien. En, dan moet je wel naar uitkijken. En die anderen, die hebben dat gewoon, die doen dat veel. En die drijven op hun eigen enthousiasme. Ja, daar geloof ik ook in. Van, ik wil met een verhaal komen wat zo klopt, zeg maar, dat ik dat gewoon één op één kan vertellen. Dan moet je je verhaal kleiner gaan maken. Ja, in ieder geval klein beginnen, kleine stukjes. Ja. Kleine. Maar laten we het hier even bij houden. Okay. Ik denk dat je genoeg... Dankjewel ook voor jouw performance. Zijn er nog meer mensen die zeggen van, hey, ik loop nou met een idee en ik wil even gebruik maken van alle denkkracht en ervaring die hier zit om dat een stapje verder te helpen of een mini-marktonderzoekje te houden. Hoe breng je twee verschillende culturen bij elkaar? Daar moet je iets meer context bij geven. Want ik zou zeggen. Ik heb vandaag ook de term gehoord: kenniswerken. Mm-hmm. Een hoop mensen doen dat, hè, met kenniswerken in organisaties. Ik ben fotograaf en een apparaat is ontworpen voor één persoon. Dus ik ben altijd een eenling. Mm-hmm. Dus hoe kan je dat naar die wereld brengen? Ja, ik heb het nog concreter nodig. Wil jij gaan fotograferen in een andere cultuur? Ja. Of, Nee, hoe kan je het hoe leg je de connectie tussen een groepscultuur en een eenlingscultuur? Zo interpreteer ik zijn statement. Hij mag wordt veel gepraat over creativiteit en oplossingen. Mm-hmm. Waarvan ik denk, wat jullie nou weten, ben ik al lang vergeten. Want ik kom uit de creatieve hoek. Ja. Ik maak ook beelden, fotografie is een commodity geworden. Beelden die ik maak, die zeggen iets. Ja, maar die schiet ook zijn doel voorbij. Hmm. Want? Dan heb je niet een goede foto gemaakt. Omdat die anderen, die liggen buiten het obligaat. Ja, dus het is echt vrije kunst, zeg maar. Het is vrij, ja, dat stik is zo. Ik kan niet anders. Ja, nee, maar jij hebt waarschijnlijk een hele andere manier van denken dan de meeste mensen hier. Ja. En dan zal het soms moeilijk zijn om die klik te maken. Tenzij mensen zien dat dat een meerwaarde biedt aan allebei de partijen. Ja, dat bedoel ik. Hoe breng ik mijn cultuur? Nou, ik denk als jij een foto maakt waar heel veel in zit, wat de meeste mensen op het eerste gezicht niet zien, omdat ze niet op jouw manier hebben leren kijken, is om het te vertalen door een soort toelichting te geven
ik zie in deze foto dit, of ik heb hem gemaakt om dat en dat en dat te illustreren. En je moet een vertaalslag maken. Als de ene partij hier staat en jij staat hier, dan kan je niet verwachten dat zij ineens in jouw schoenen kunnen kruipen. Ja, maar jij kan waarschijnlijk wel een beetje in hun schoenen. Maar ik hou niet van uitleggen. Ja? Nee, dat snap ik. Maar als jij wil... Ik wil het laten zien. Weet ik, maar er moet ergens een brug zijn tussen jouw bedoeling en de gemiddelde kijker. Het zijn geen culturen waar je het over hebt. Het zijn denkvoorkeuren. En je moet je bewust zijn van andere mensen met andere denkvoorkeuren die wel behoefte hebben aan uitleg. Dus als je bewust bent van dat het feit dat er andere mensen zijn en die begrijpen dat jij niet wilt uitleggen, maar ze hebben toch een beetje uitleg nodig, dat je naar elkaar toekomt. Dus het is niet zo, dus als je die onwil van ik wil niet uitleggen, als je die eens even loslaat. Ik ben geen onderwijs. Nee, maar... En maar je hebt toch ideeën bij jouw foto's? Je wilt toch graag dat mensen dat gevoel krijgen wat jij ermee uit wil stralen? En als ik nou heel graag wil, maar ik zeg ja, die foto die fascineert me, maar ik kan niet de essentie vatten. Kan je me vertellen wat jij voelde toen je die foto maakte? Of wat jij dacht? Dat klinkt niet als uitleg, is niet onderwijzer zijn, maar ik maak verbinding met jou via die foto en ik vraag of jij die foto wat context om me heen wil vertellen. Voelt dat wel beter voor jou? Nou, dit is mijn probleem dus om iets. Want deze cultuur is ook heel literair. Er wordt veel gepraat. Zinnen en rapporten en dit en dat. En daar heb ik helemaal geen last van. Dus hoe breng je het visuele en foto's tegenwoordig? Dat zijn gewoon tekstjes hoor. Dat zijn tekstjes. Dus hoe breng je het puur visuele bij? Maar als jij het bij elkaar wil brengen, maar jij wil niet degene zijn die die stap maakt, verwacht je dan dat de hele rest van de wereld naar jou toe komt? Dat is wat probleem, ik heb geen antwoord. Ja, nee, want wij kunnen niet van nature wat jij wel kan. Jij ziet dingen anders dan wij. En wij willen misschien wel heel graag, maar dan hebben we van jou een paar handreikingen nodig. Jouw foto's. Ja, oké. Okay. Met een ingang naar jouw foto's. Maar je kunt ook misschien in andere culturen op zoek gaan naar foto's die eenzelfde soort boodschap naar voren brengen als de jouwe. Dat je zeg maar matches gaat leggen. Je kunt heel veel matches leggen. In muziek kun je dingen aan elkaar linken van technomuziek en klassieke muziek. Het lijkt heel ver van elkaar af te staan, maar als je mensen die goed kunnen luisteren, die kunnen daar soms gewoon overeenkomsten uit halen. Dat zou je ook met foto's en met beeld uit andere culturen kunnen doen. Als je daar zoiets hebt van, hey, volgens mij zit ik met deze fotograaf, ook al is het werk totaal anders, wel heel erg op één lijn. Dat is voor mij ook cultuur. Dat is een zoektocht naar iets waar je je mee identificeert. Ik werd getriggerd door iets wat je zei. Want misschien kan je wel, je hebt geen zin om woorden te hangen aan jouw foto's, maar misschien wil je het wel verbinden met muziek. Dat je zegt, er is dit nummer of deze muzieksoort die hoort voor mijn gevoel bij deze foto. En dat geeft voor mensen een andere ingang naar jouw foto toe. Dus dat kunnen andere foto's zijn, maar het kan ook muziek zijn of het kan een geur zijn. Ja, ja, het is wel afhankelijk van wat je doel is. Als je inderdaad zegt, je wilt een bepaald gevoel overbrengen, dan kan ik me nog voorstellen dat je zegt van nou oké. Dat je dat met muziek ondersteunt. Als je zegt van nou nee, ik zie hier een beeld wat dit idee ondersteunt. Dat je zegt van echt een beeld. Wat je uiteindelijk in. Jij ziet de visuele vertaling van wat textueel je begrepen hebt van deze ding. Dan moet je proberen sterkere beelden te vinden die beter passen. Ik moet slim zijn, ik moet verleiden. Ik moet gaan verleiden. Maar welke van de twee? Ik heb nu maar twee mogelijkheden. Of gelden ze allebei? Je probeert het gevoel over te brengen. Ja. En dan hoef je helemaal niet te woorden. Het is een visuele gevoelsvertaling van wat jij zegt van wat deze gemeenschap bezighoudt. En dat kun je dan met andere media zoals muziek ook ondersteunen, ja. Ook gevoel. Of je zegt nee, dan zie je daar inderdaad een beeld, een denkbeeld. En daar zie ik nou een mooie illustratie bij, die precies dat denkbeeld ondersteunt. Maar dan moet je inderdaad zoveel zo dicht mogelijk bij het denkbeeld zien te komen. Mag ik deze discussie hier eventjes stoppen? Mm-hmm. Ik denk dat zometeen, er zal nog wel een borrel of zoiets zijn. Mensen die het leuk vinden, loop even naar jou toe om even verder te bomen. Want het is best wel een heel diepgaand iets.
En wat ik eigenlijk wil doen is hierbij de avond een beetje afronden. Want we hebben allemaal heel veel informatie gekregen. Degene die het fijn vinden om even nog hun doelstellingen voor morgen of actiepunten of wat dan ook op papier te zetten en dat met iemand te delen. Wie zou het fijn vinden om met een buddy samen dat even te doen? Dus iemand om te motiveren, om deadlines te checken. Iedereen kan het zelf. Hier is iemand die graag een buddy wil. Wil iemand graag, dan hebben we nog iemand nodig. Iemand graag, nou, volgens mij hebben we een mooi koppeltje gevonden. Gaan jullie eens even samen borrel drinken. Zijn er mensen die nog vragen hebben? Of zijn we allemaal toe aan een lekkere borrel? Dan wil ik nog even om een beetje energie te krijgen vragen of jullie even gaan staan. Heel even maar. En dan draaien we allemaal een slag naar links. Oh, sorry. Dan moet ik zo doen. Naar links. En dan masseer je even de schouders. Misschien waar voor je staat. Even nog een beetje energie. Ah, ja, oh, heerlijk. Oh. En dan ga ik die persoon even Zo. Vond je het net zo fijn als ik? Deze kant op nog even. Ja? Ja. Dankjewel. Die moet nog zwemmen. Nee, dat is goed. Dankjewel.